even op een paar mensen om de live te joinen. Voor small start. Gideon aan de Sabi. Ik heb ook via mijn FB al een link geplaatst, zodat je mag gaan lezen dat onze president vermoed verdacht wordt, zelfs in het buitenland, van criminele feiten. Dat hij viraal gaat. Hij gaat internationaal viraal, niet gewoon normaal, internationaal. Het is maar bekend, is maar kwaadwilliger. De first lady van deze president, die zei nog, even mensen, die zei nog dat kwaadwillige haar naam misbruiken. Dan betekent hoe dat je maar de kwaadwillige echt in haar kondre. Weet je dat de kwaadwillige echt viraal. Want men praat over een president van Amerika case. En het is niet normaal, alleen dit is een groot schande dat die man niet wil opstaan en de eerste zelf wil behouden. Maar je kan het weten, hij zit daar. Hij zegent zichzelf, de PG beschermt hem, maar dit is nou een biggie shame die ze aan kondre. En we moeten stoppen om erover te praten, als we weten van we praten tijdelijk over dingen. En het zand erover. Ook de PG's, de rechters, allemaal vind ik in Suriname die corruptie moeten halen. Het moet gewoon een normale zaak worden in Suriname. Het moet gewoon normaal op nieuws kunnen komen. Dat je naar TV kijkt en gewoon ziet hoe iemand een rechter sleept uit de rechtszaak rechtstreeks in de gevangenis. Zo ver moeten we gaan. Als de NDP het niet gaat doen, ga ik echt boos worden. We moeten echt alles gaan veranderen. PG dient neutraal te zijn. Rechter dient neutraal te zijn. Wie is nou een president? Je dient neutraal te zijn. En PG heeft ons al bewezen hoe ver te gaan. Hoezo kan je wel van de kleine man binnen een week, een paar dagen fixen, maar van de president niet? Hoezo kan je die man niet in staat van beschuldiging stellen? Alles wat aan. Hoezo hebben we nog steeds een president? Ze echt me vragen, hoezo gaat het kabinet gewoon door? Hoezo hebben we geen demissionair kabinet? Alla conducteur, president is zo'n handeling. Dus de mensen gebeurt zo. Demissionair minister, demissionair kabinet. In Suriname, Ali zijn we een grote F-joke. We zijn gewoon belachelijk, we zijn gewoon een joke. Dit mag nooit meer gebeuren. Dus eigenlijk is het ergste al gebeurd. Het kan niet erger worden. Dus de volgende regering weet gewoon van wanneer ik zit, kan ik gewoon vrij doen, want toch de straat maar slap. Toch kan niemand tegen ons opkomen. Toch gaan we de rechtsstaat ook beïnvloeden. Dus die mensen weten altijd, in de van president moet ik de PG aan mijn kant hebben. En dat naar systeem. Het is fout. Een PG dient neutraal te zijn ten alle tijden. De DNA-leden moeten nu bij elkaar bundelen. En van, Luko, als die stap zijn, dan gebeurt nooit meer. We gaan wetten maken dat zoveel macht bij de president niet meer zal bestaan of zijn. Dat tenminste één DNA-lid een case kan starten richting een persoon, maar niet een minister, ligt van buitenlandse wetgeving aan dat je een minister doet, dan je anga, of if je het doet, je kan leggen een motie neer, of zo niet, if je doet, je behoudt eer aan jezelf of de president die benoemt op ontslaat. Holland een minister-president model, hij benoemt en ontslaat. Dus zo is het model in het wettelijk systeem vandaar. Maar in Suriname, het is een schande. Dus dat ben ik als een president en ik heb te maken. Wanneer ik praat over iemand, mensen is een woord dat men gebruikt, je moet het beest bij zijn naam roepen. Je moet het beest bij zijn naam. Ik ben die mensen die gaan komen met synoniemen of zo, contact Leandro of hier. Nee! De president is voor mij schaamteloos. Want als president moet je weten dat je een land leidt. En als je ziet dat je zoveel dingen hebt op je naam, zoveel feiten, zoveel cases, waar er rook is er vuur. Waar er rook is er vuur. Sommige zijn zo, toch in een man kon een boom verklaren, als ze mannen lobby, als ze mij leeg, als ze NDP je pot in val, als ze kokkeluiders lenen. Maar je gaat internationaal, is het ons land ten schade. En je blijft als president, je blijft de mensen pinaren. Je blijft verhogingen brengen. Ik zeg dat weer beloofbaar. Je blijft stelen, je blijft... Dus eigenlijk als president ben ik zo, dus als lang ik je stem zie of hoort als president. Zolang je de chat dat mensen morgen gaat waterleidingstarieven droppen.
Mensen voelen maar misabi batak na hoofdpijn. Misabi batak na stress, dat na stijging, dat na malay. En dat alles gaat ook achter in dat kondre. Zodra die maar iets goed zegt, wordt het negatief. Melissa, het zou je beter zien als je betakt op FB. Mijn man en ik zijn kwaadwilligen voor Suriname. Dan zou je als de beste first lady uitkomen die eerlijk is. Want wat ik hier heb gezien, dan gaan we Ubroka record. Ubroka record qua functie. Ubroka record qua leeg. Ubroka record qua voeren. Ubroka record qua schande. Hoeveel keer hebben we in Suriname in schande gezet? We maken vragen fout. We put vragen onverkeerd. We zien volkslied fout. We regeren fout. We leeg. We rekenen dat op mijn lijn. Alles dat jullie doen staat niet op één lijn en is altijd ten nadele van Suriname geweest tot nu toe. Tot nu toe. Dus mensen, we loeken link. Toch? Ik hoop ook niet dat hij straks een rechtszaak zal starten richting die mensen die hem nu op het nieuws omschrijven als wat te zijn wat hij eigenlijk ook is. Wat hij allemaal doet. Want die is allemaal echt een schriftbriefje dadelijk van je gaat ze voorbrengen. En wat jij de mango voor, maar ik go internationaal no. En ik vraag me af hoe de VP voelt. Hoe voelt de VP zich op dit moment dat hij met zo iemand in een regeertermijn zit en ons nog decade heeft om te vragen, maak mij tot president, want ik ga het beter doen. Karma is al in aantocht voor deze vervloekte. Ze brengen ons in het donker. Hoe voel je je als VP dat je bij die abappers, de wansa ding taki, terwijl ik kwam punt ook even de go viraal door mijn leesma. Hebben die abappers decade van VP en bijna gaan komen dan VP niet dat hij met VP komt de president. Het is voor mij fout. Ik zou meer respect, is een familie dat eerlijk. Ik zou meer respect voor VP hebben als hij mensen bleef helpen, maar in de regering stapte. Als hij gewoon aangaf van ik ben niet met deze BS, tot hier maar niet verder. Hij is gewoon bang. Er zijn meerdere aspecten die sowieso plaatsvinden in dit regime. Hoezo ga je me zeggen, je ondersteunt slecht beleid, je ondersteunt corruptie, je ondersteunt leugens, je ondersteunt iemand die je volk verarmt. Op alle aspecten is die man fout bezig. En dan zeg je gewoon van, ik ondersteun hem, maar ik doe het zogenaamd goed. En je gaat met alles mee, je gaat met alles akkoord, je stemt met alles toe. Want dankzij jouw mensen ook, kan die man zo'n dingen bereiken. Want je stemt toe, jouw leiders stemmen ook toe. Na vies de politiek. En dan word jij dan president daarna. We wachten die Chowa. Oh, 2025, Chowa. Ik ben zo goed met mensen onderschrijven dingen, hè. Maar dingen is echt slecht. Omdat dit ik al mag die naar takrusani. Dus ja. Hoe lukken de zaken heeft sa? Toch? Una mix mako low moro. Dus jullie hebben genoeg verstand. Una mix mako laatste moment. Ik heb play van losser goonu. Ik play bouw osso. Ik play asfalteer wegen doen. Hoe die alles soort sani. Toch? Ja, Michael, Bidoro Baka ga de live chinso. Ik heb even paasvakantie. Ik ga even live gaan, vrij live komen nu. Ik kies paasvakantie bescoren. Maar una mix mako low, uno mensen. Ja, abu bomu verstaan. Toch? Una mix mako low, no de. De inheemse broeders, de Bosland Creoolse broeders en zusters. Met tak nauwelijk blaka buba. Mineshi buskondre, mineshi blaka man. Gewoon tak ai, ik ben stad Creool, ik ben Bosland Creool, ik ben Okan, ik ben... No. Messi blaka buba ho, messi minengere buba. Messi wanstra na man. Uno make ding abappers, maar dat gebeurt nu. Kokoro tak ja boost konde sama. Awe sama me kon een foto, stimulering dat je dede na tapsi. En ik ben blij met die broeders op dit maar ai. Geen enkel huiselijk bossen houden die mensen voor de gek. Make ding, doe sa.
De wani toch to de 25 de gaan onze plus des roto. Dus, Yuna buskondre samata. Weet me de foto ningere zeker dat ik NPS drape. Dan sabi dat NPS no man do awoko. Dan moest je door haliki wanta sama ko te mitaki. Ja, im stemt op NPS bika ya blaka ninge. Dan me siki ma na mede. Dan me siki. Dan na boom siki me siki want dat betekent omdat het mijn eigen rasgenote is, mag ik pinaren. Want ik moet hem daar zien. Zo hij moet naam dragen en ik pinaar. Omdat hij me een 50 euro geeft en jullie jullie komen dus op het tegen. Om te zien hoe snel in het bloed van jullie zit. Die man geeft je een 50 euro voor 100 euro. En hij beledigt je, hij filmt je. En als dat niet doe ik misschien een video aan van die dame tot het uiterste. Aan beledigt aan dame tot het uiterste in mijn video. Toch aan dame nog goed. Ik heb me doodgeslagen. Ik heb hem de neus geslagen. Dat mensen eerlijk. Ik heb hem de neus geslagen. Misschien dat wel begrijpen verkeerd. Maar van Atibé van bij mijn beklapping. Het was niet normaal. Dat je zelf vernedert voor een klein bedragje dat je even maar gaat kunnen eten. Toch allemaal ook iets den na ding. Met die pakket. Abab trekt raak op ons. Abab kent geen taknegers. Je sikia want je vervoerders maar moet niet praten liever niet. Ik heb geen tijd voor fake berichten hoor. Die mensen gaan gewoon mensen blokken die dan moet schrijven. Die mensen nog maar lekker op me stoot. Die mensen kennen geen slavernij. Het is vreselijk. Dus die man beledigt die dame. En hij interviewde. En de dame is zo vernederend. Vernederachtig, weet je. Lekker vernedering. En man, dus ik weet het gaat echt maar verstand te boven. Maar Lucas video met dat boy. En je gaat ze blokkeren want die poet me verstoot. Dus met Luku een video, zodat bij Luku even bij mij. Ik zou dit weten om van daar weg te gaan. Misschien wel op Sheng. Dat dame knap het, dat met tijd. Luke nou. Dus die mensen moeten wakker worden. Die man vernedert jullie. Hij geeft je die 50 euro, die 100 euro. Hij bent bijna 10 jaar lang op zijn tijdlijn. Je komt als reclame voor. Hij bari, hij bakku, hij beledigen, hij filmen, hij snappen. En dan gaan jullie zien als een soort van held. Ondanks ook het boksen ik zie. Hij betaalt geen belasting. En hij investeert in jullie, zo moet je het zien. Ja, hij geeft wel dan meer dan de VAP'ers, ja, het is waar. Maar hij betaalt ook geen belasting. En ik heb niet te maken van, ja, VAP doet niets. Nee. En VAP voor het avond de voor bij mij is fout. En NDP is hebben doen fout met Golai, maar dat NDP oeblunder. Zo midden. We moeten niet dingen dat, we moeten geen dingen dat krom zijn recht trekken. We moeten gewoon de waarheid leren spreken. We moeten corrigerend kunnen zijn. Anders groeien we niet. En willen van ben ik van ja, ben ik tegen de waarheid. En dat de boodschap Benny, want Benny is een boeskondere brada. Nee, hij mag niet praten, hij moet aan hun kant zijn, want allemaal naar wang. Zo denken ze. En we schamen ons om erover te praten, we durven niet, want we willen niet hebben dat mensen ons als politieke vijand moet kunnen zien. We willen niet hebben dat Theo Taki, de moet denken, ai, Rendel naar waar, Rendel activist, Rendel is dat bij alle activist. Nee! We moeten de waarheid ten alle tijden praten. Iets gaat op blog gaan. Oké, alles blokkeren. Oké, mooi tooi. Ja. We moeten ten alle tijden de waarheid kunnen praten toch? Ik ben blokkeren waarom ik kom applicatief kom, maar ik kan delete eerste keer dat kom. Maar we moeten de waarheid kunnen praten ten alle tijden. Ja toch? De vrienden na een blakke man dat wist Rendel bijvoorbeeld, van die tak met voer bijvoorbeeld. Dan na een blakke man mag tak Rendel voeren bijvoorbeeld, aan het oplaka. Het mag toch? Als even naar de waarheid mag ik kapot gewoon. Weet je? Dus we moeten ons niet bezighouden met rommels. Ja? De ABAP
kan gewoon naar hun staat hebben, zij stemt op ABAP gewoon. Maar ABAP wil dat niet hebben. Wanneer ze een massa-meeting hebben, mensen, laten we eerlijk zijn. En dat probeer ik en te tegen de aan de mij vindt dat ja, in een takking. Je kan geen massa-meeting houden, we zijn een multiculturele etnische samenleving. Je houdt een massa-meeting alleen over, pas aan de staat. Dus maar ja, van gauw, een goede, nee. Ik heb nooit echt een speech gezien in Nederland. Of in Ningere even en zelfs weer Nederland. Het is meer alleen Ningere of Boeskondre Taki. Wie is je doelgroep dat je wil bereiken? En dat zijn tips met je man nodig. Wie is je doelgroep dat je wil bereiken? Dan gaan ze maar je Taki. Je kan gaan vinden maar weet dat naar gescholden. Kijk, ik kan ook met hoge woorden praten. Zolang ik ga scoren, maar dat nou dan ga je woord toe. Maar wie wil je bereiken moet je vraag zijn. Wie is je achterban? Met wie praat je? Praat je alleen met gescholen? Praat je alleen met jouw doelgroep? En tegen op de man nee begreep je. De man nee begreep schreef. Toch? En behalve dat, wanneer iemand je corrigeert, het moet niet zijn als een aanval. Iemand grote uiting. Iemand teke mee. Maar de man die tegen corrigeert, die moet beginnen hoe je etniciteit voorzien. Dat ook valt aan op grond daarvan. Je naast me in dami. Je naast me jouw. Zo vallen die abab mensen je aan. Toch? We moeten eerlijk zijn. En dat ze nu zeggen van, ja, aan een bravo, natja, no. Een regeringsformatie bestaat, vooral in deze, uit twee partners, regering, ABAP, VAP. Als VAP ten afgrond gaat, gaat ABAP ook ten afgrond. Als ABAP niet erin wilt zijn, dan moet hij het bekendmaken. Maar hij heeft zelf de bekendmaking al gezegd. Terwijl Unebar weer vieren, Ubarga madrape na via VP gebouw. Harasteka Samategu. Samandu. Akkoru. Samategu laat er ook toe. De relatie gaat goed tussen mij en de VAP. Meneer Hane was stekker. In een relatie te bepsa. Maar op hoe ai. Goedenavond Jenny Prado papi. Ja toch limmerik jaren. Tegen des maar. Tak bumbu na nga dos doen de tontong. Maar if de meku go pina 5 jaar die baka dat dewani. Dat dewani 5 jaar baka was na de man na de soort rommel disi. Daar tak bumbu na nga ding. Want terwijl hij zegt de relatie gaat goed, hij ook geweten als Suriname dat hij mentaal niet in orde is. Dan moet hij ook zeggen. Bravo zegt de relatie gaat goed, nou, dan kan hij haar die 4 en 5. Wat hij daarna? Hij gaat de social media tak van ja, de man die want hem nog money in het ministerie. Als dat nego, a president is dat die minister Financiën zo. Ze vechten het openlijk in publiek daarna weer. Zo dat volgt als een nego. Dus hij speelt 2 rollen. Een Judas-rol. En een normale rol dat hij bijvoorbeeld aan het volk kan is. Hij speelt daarna victim, daarna is hij weer. Weet je? Dus bravo, dan moet je lauwen mensen. Word wakker. Ga alles even nadenken. Bij de video zo lachen. Ja, alles gaat goed. De relatie gaat goed. Daarna, ja, de man heeft money. De man want teken 4 en 5. Ah, ben ik geen chance refi. Maar hij blijft erin. Wat if als iemand me niet telt? Dan heb ik de eer aan mezelf te behouden. Zo ben je een respectvol, waardevolle leider. Een leider die zegt van ik accepteer geen BS zo eruit stappen. Een leider die zegt van ik ben iemand die voor mijn volk gaat, voor mijn volk kiest en geen rommel, pik en zo al lang eruit stappen. Want ik go in kan dit to meeting, je tak no. Derde meeting je tak no. Vierde je afwezen, als dat gebeurt geeft al veel aan. Je kan in de regering zitten je ons constant aan. Bijvoorbeeld wanneer nieuwe wet komt binnen Sabi. Discus ontslag binnen Sabi. President Reis ook gewoon precies binnen Sabi. Dan ben je VP. Dat betekent als je je VP bevoegdheden niet kent, ben je ook niet ready voor presidentschap. Is het nog een zware taak, dat moet je weten. Want LRT naar president, je gaat sowieso maar men gaat van je verwachten dat je alle hoeken van het land weet wat er gebeurt. Je ministers dienen dan een beetje te communiceren. Je alles te weten, je werkt armen en nou moet je alles vertellen. Je moet bijna niet slapen, je moet niet heen de beesten, maar van Shama die like president, je focust op go-to no mo. En hij gaat niet schuilen. Je nou focust op de Surinaamse samenleving moro. Je focust op go-to.
van Tjan weet maar Fiep is een judo. Hij steekt zijn eigen mensen van achter met een dog. Wij van de stad, gerooster die van de geschoten, ook een paar van hun mensen hebben betaald door. Want voor de wiki. Maar wij moeten de mensen wakker maken. Toch allemaal naar juk, aan met juk naar baka. Juk, aan met juk dus maar naar baka. En they play you dat maar. Maar ik denk dat dit maar is een score. De grootste die voor dit maar die score nou nog is. Zo aan de sap sepsa. En de score in oma kori. Nou maar die. Oké, ik ga reageren. Die komt ook op blog gaan. Mensen even met blogding. Onverwachte gasten. Ik heb maar geblokt. Ik moet even verwijderen, is beter. Ja. Maar mensen, dit was vandaag. Oh, ik wil gelukkig Achet Bakadomi. Blokken. Dit was vandaag mijn korte live. Ik ga sowieso weer live gaan. Maar ik zou zeggen mensen, laat je niet misleiden. Hoe is dat model even nou de? Ik heb het ook voor die drukker, ja. Ik moet nog steeds op berichten gaan reageren hier zo van. Daar heb ik nog een beetje op Asani Iva knop. De NDP zit niet aan het bewind nog maar Sansa NDP City. Dan, ik weet dat het zoveel geld kost. We hebben meer dan 300 mensen nu geregistreerd. Ik ben meer op social media bezig. Dus ik kom niet bezig met geld zaken. Ik heb het te druk vandaag. Ik doe meer de promotie van de dingen. Ik ga live, ik praat met de mensen. Ik heb wel een admin dame en andere dames die ook adminwerk doen. De partij helpen, registreren, al die dingen daar. Zoals ik iets heb, de partij iets heeft. Dus ik doe het werk gewoon als promoteur voor de partij. Maar meer dan 300 mensen hebben we nu ongeveer al. En de mensen blijven binnenkomen, weet je. Ik vind van, dit moeten via P wat de mensen kunnen doen. Toch? Maar de NDP werkt echt hard. En een van de dames zei, Edouard Bigiroko, schreef hallo ba, Adina live. Mevrouw Masha, Gina Roosje. Zij is echt een harde werker. Toch? Die hard werkt hierachter. Daarmee zijn dit maar ik verwonderde echt. Ze werkt echt hard. Ze is echt fulltime bezig met de partij. Echt. En ook een paar andere dames zijn er. Ze hebben ook een trang, mevrouw Overman en zo. Maar ja, dan weten jullie het allemaal. Dat er een pakkettenproject is. Voor de mensen die laat zijn zou ik zeggen, het is niet erg. Laat ons dan weten, kunnen we verder kijken voor de volgende. Om weer in te plaatsen. Het is 290 SRD. Je krijgt sowieso dan bijna meer dan dat zelf. Is het pakket van boven de 600 SRD plus. Want toeboko no de 150 SRD. En betaalt maar 290 SRD. Ja, dus als u vragen heeft, kunt u me gewoon een PM sturen. Stuur u mijn nummer. Ik laat u dan in contact met mevrouw Masha komen. Mevrouw Masha gaat u dan verder uitleggen waar je moet op gaan halen en zo. Er zijn 10 items voor 290 SRD. Witte suiker, bruine suiker. En dan 2 maal bokking. Karkong, olie. Er is wel geen kip bij deze voorlopig. De volgende kunnen we wel kip voor jullie regelen. En dit is een project van de enigste echte First Lady van Suriname. Mevrouw Ingrid Bouterse, die nog steeds de gewaardeerde First Lady van ons als NDP'er is. Geen namaak First Lady, geen plastic First Lady, geen TikTok Lady, maar een Surinaamse First Lady hebben we. Deze First Lady werkt voor land en volk. Het is geen TikTok Lady, hoor. Mensen, First Lady. Die TikTok Lady is die ene die kwaadwillig is met de man. Voor Suriname.
Maar deze is geen kwaadwillige. Deze is een Surinaamse zo'n lobby first lady. Geen kwaadwillige. Is geen first lady die ons ten schade zet met haar partner. Het zijn respectvolle mensen. Die constant denken aan de Surinamers. Die zichzelf constant concernen about the well-being of Suriname people. Geen TikTok mensen, man. Nou man, hoe kan wij er, hè? Hoe bang meer, hoe bang meer is geen TikTok lady. Is first. Dus ik hoop echt dat jullie kunnen begrijpen wat de mensen van Suriname willen doen en betekenen. En dat ze de libu in de steek. En wat belangrijk was, de libu in de steek. This first lady in haar life, die moet take you big up. Take you big up. Afro na wa she first lady. Mevrouw Ingrid Bouterse Waldering. Onze first lady. En ik haal het niet weg. Daarom moet je dit comment. Ze blijft first lady. Die ene die is een onomkade. De hele tijd tak about first lady. Tak TikTok lady. Zo onbeamas manin. TikTok lady. Tak first. De mensen weten dat tak naar Ingrid. Dat je aan de Melissa. Dit kan dit maar lauw. Dus maar tak aan de Melissa. Melissa gaat het nooit doen. Ze gaat het nooit doen. Dus gaan mijn live hier beëindigen mensen. En ik groet. Ja.